Jazzpianist Mac Goy Tiener is overleden op 81-jarige leeftijd, is vrijdag zonder toelichting van de oorzaak bekendgemaakt op zijn Facebookpagina. Tiener speelde met onder andere jazzsaxofonist John Cole stofmonoxide literale en trad meerdere keren op tijdens het North Sea Jazz Festival. Tiener werd in 1938 geboren in Philadelphia als Alfred McCoy Tiener, de oudste van drie kinderen. Op zijn 13e begon de muzikant met pianospelen. Het meest bekend werd Tiener vanaf 1960 door zijn bijdrage aan het John Cole stofmonoxide literale kwartet, met naast de saxofonist Jimmy Garrison op contrabas en Elvin Jones op drums. Na het verlaten van dit kwartet, in 1965, bracht de pianist een reeks albums uit bij het jazzlabel Blue Note. Tussen 2007 en 2013 trad Tiener vier keer op tijdens het North Sea Jazz Festival. Push came the shove. I don't really wanna talk about the things. All I say is why you tripping for? She's just a friend. I don't pretend. Mannequins, I'm a real man. I got soul, no Pinocchio. Girl, I'm not deceiving. I told you, girl, I'm not lying.